Het bestralingstraject. Ik ga nu aan de rechterborst bestraald worden en maar liefst 15 keer. Het coronajaar 2020. Voor mij ook nog het jaar dat ik te horen kreeg dat ik voor de 3e keer borstkanker heb. Kanker, een ziekte die 1 op de 3 mensen treft. Niet alleen lichamelijk, maar ook geestelijk. Er bestaat geen handleiding om deze ziekte te bestrijden, maar wel handvatten om het draaglijker te maken. Dit helse traject wat ik heb moeten ondergaan, besluit ik te delen in de hoop dat ik er iemand mee kan helpen. Ik moet bestraald gaan worden en ik zie er erg tegenop, want de vorige keer met mijn linkerborst heb ik hartfalen gekregen. En nu moet de rechterborst ook bestraald gaan worden. 15 keer. De vorige keer was het 25 keer, dus gelukkig 10 keer minder. Maar ik heb met de bestralingsarts gesproken en daar heb ik echt een heel gesprek mee gevoerd dat ik natuurlijk er tegenop zie, omdat ik dat hartfalen de vorige keer gekregen heb. Ze heeft mij gegarandeerd dat het aan de rechterkant niet plaats gaat vinden, omdat het hart meer links gepositioneerd is dan aan de rechterkant. Nou, ik heb haar beloofd dat ik de 15 keer af ga maken, want de vorige keer heb ik niet al mijn bestralingen afgemaakt. Dat is ook geen aanrader, want de bestralingen, de dosis, die worden precies afgemeten en je krijgt echt miljoenen stralen meer dan je bijvoorbeeld van de zon krijgt. Maar ja, ik vind het toch spannend. En dan krijg je die aftekeningen. De vorige keer heb ik tatoeagepunten gehad. En nu hebben ze de tekeningen gemaakt op mijn borst. Dus ik krijg een watervaste pen mee. Zij maken echt helemaal op de scan, tijdens de scan, in de hoek moet ik gaan liggen. En daar tekenen ze de punten af in de zijkant van mijn oksel tot aan mijn borst. En hier waar de bestralingsmachine, in welke hoek die terecht moet komen. Het is dus de ruimte van de CT-scan. Goedemiddag, dit is hem. Zo, dus het hele apparaat. En die gaat straks aangeven waar ik bestraald moet gaan worden. Dus ze staan al allemaal klaar. Goedemiddag. Ik moet gaan liggen? Ja? Oké, nou dan ga ik liggen. Ik ga eens kijken. Wat een ding. Wel mooi, die is wel helemaal anders dan toen. Als ik dan gedurende het weekend thuis ben, moet ik dat zelf even met de stift bij doen. Of mijn zoon of schoondochter of iemand die dan in de buurt is, die moet ook even aftekenen. Binnenkort gaat mijn bestralingstraject starten. En vandaag is dus alles afgetekend in de bestralingsruimte. Hoe het plaats gaat vinden. Dus dit is het resultaat. Nou, hier zie je aan deze kant deze kruisen. Dat is allemaal met een watervaste pen gedaan. Ik heb geen tattoopunten laten zetten, want de vorige keer zaten er wel tattoopunten en toen heb ik deze tattoo. Dus dan moet ik straks weer daar die tattoo doen, dus dat gaan we niet doen. Hier is het ook nog. Kijk, ik ben helemaal een kruis, staat er ook helemaal vast. Toen ik 27 was, hebben ze hier mijn hele okselklier weggehaald. Het is zo, dat zijn 16 klieren geweest. Dat hebben ze nou hier heel keurig gedaan, dit. Heb je 1 streepje, zie je. En dan hier in het midden krijg ik helemaal, hier een streep. Dan heb ik zo'n watervaste pen, omdat ik geen tattoopunten heb. En dan mag mijn zoon of mijn schoondochter mogen die bijtekenen. Dus dan moeten we hier heel nauwkeurig precies dit bijtekenen. Als het wegvalt, mag er niet naast tekenen. Zo. En met die draadjes, dan deden ze dat helemaal in die machine, doen ze dat dan. En dan kunnen we zien wat de hoeken zijn. Als ik daar straks ingeschoven word, dan moet ik met mijn handen omhoog, moet ik zo gaan liggen. En dan word ik de machine ingeschoven en dan word ik hier dus doorgestraald. En dat zijn de hoeken die ik dan, waar ik dan in moet gaan liggen. En je bent wel gehavend op zo'n moment. Ik vind dat altijd heel confronterend, dat als je dan de badkamer binnenkomt en je ziet weer, oh ja, dat is het. Die tekeningen. Maar goed, het gaat er na 15 keer weer af. En ik ga beginnen, maar ik weet
dat ik de vorige keer dus zo moe geweest ben en dat ik last kreeg van mijn slokdarm ook, van het slikken. Ja, we gaan beginnen. En met die grote, imposante machine. Maar eigenlijk, je gaat liggen. Als je eenmaal goed ligt, dan is het een halve minuut de ene kant op. En dan een halve minuut de andere kant op. Eigenlijk een bestralingstraject is in 1 minuut. En dan misschien het wisselen van de kanten 2 minuten. Maar ja, ik moet ervoor naar Amsterdam rijden, want daar word ik bestraald. Dan moet je je auto parkeren, dan moet je het hele verhaal. De ritten naartoe terug. Ja, dan moet ik naar het ziekenhuis. En dan sta ik gewoon in de file. Oh. Dus ik ben gewoon een dik uur kwijt voor 2 minuutjes bestraling. Die 15 keer bestraling, die wordt opgedeeld natuurlijk eigenlijk als je een hele volle week hebt van 5 bestralingen. In het weekend ben je vrij. En ik ga gewoon beginnen. Ik moet zeggen dat het hele bestralingstraject me dit keer meevalt. Want ik weet dat de vorige keer, om en nabij bestraling 15, daar begon het moeilijk te worden. En nu heb ik er natuurlijk 15. Vandaag, dag 8. En dag 8 is een speciale dag. Want dat betekent dat we al over de helft zijn. Dus als ik straks hier vandaan kom, van het bestralingsapparaat, dan kan ik af gaan tellen. Want dan hoeven we nog maar 7 keer. Ik merk dat ik mijn blik op oneindig zet en mijn verstand op 0. En gewoon iedere dag keurig naar de bestralingsmachine loop. Er zijn 6 bestralingsmachines, geloof ik. En over het algemeen zit ik op bestralingsmachine 1. En het is eigenlijk iedere dag een beetje hetzelfde. Je zit om en nabij hetzelfde tijdstip. Dus kun je aangeven wanneer je kan en niet kan. En volle klacht vooruit. Meer kan ik niet doen. En ik moet zeggen dat dit keer het bestralingstraject mij meegevallen is. Het is niet zo heftig als de vorige keer. En toen weet ik dat ik echt bek af was en heel erg moe. En dat ik ook voelde dat ik in mijn lichaam wat schade opliep. Dat voel ik dit keer niet zo. Ik ben dit keer wel wat vermoeider. Maar ja, ik heb ook nog mijn papa erbij die ik moet verzorgen en die in Eindhoven woont. Dus ik reis van Amsterdam naar Eindhoven, naar Hilversum. En dan nog verzorging voor mijn vader en mezelf. Dus ik kan niet helemaal goed inschatten of ik nou extra vermoeid ben door de bestraling of door het hele traject eromheen. Maar het is mij echt meegevallen. En de kamers, die zien er nagenoeg hetzelfde uit. En iedereen wordt hier bestraald. Groot, klein, jong, oud. Borstkanker, keelkanker, longkanker. En ja, die 2 minuten die je daar bent, die gaan eigenlijk voorbij met knipperen. Het wachten in de wachtkamer. En het er naartoe rijden en het weer naar huis rijden duurt langer. En dit was de allerlaatste keer, althans dat hoop ik, dat ik dit hokje bezocht heb. Want mijn bestralingen zijn nu over. Dit was nummer 15, yay! Ik moet zeggen dat dit bestralingstraject aan mijn rechterborst mij enorm meegevallen heeft. En nu ga ik maar hopen op geen restschade. Dat wil ik eigenlijk niet meer, dat ik dat over een paar jaar krijg. Nou, het einde komt in zicht. Want ik heb nu nog alleen maar de immunotherapie. En dat bespreek ik de volgende aflevering. Daar ligt mijn laatste chemo, immunokuur. Althans, dat hoop ik dan. Daar gaat hij. En dan wordt hij straks hier aangebonden voor de allerlaatste keer. I hope so.